Welkom bij Kaart van de Maand. Iedere maand rond de 15e delen wij een kaart die ons op de een of andere manier is opgevallen of waar we iets over willen vertellen. Deze maand is dat een kaart die je ook bij ons kunt komen bekijken. Niet waar, Marlies? Die kan je zeker bij ons komen bekijken. Die kan je komen bekijken op Meppenwei. Meppenwei is ons jaarlijks festival. En dit jaar is het thema van Meppenwei bronnen. Bronnen in de breedste zin van het woord. Dat kunnen waterbronnen zijn, dat kunnen inspiratiebronnen zijn, maar dus ook referentiebronnen. En deze kaart gaat echt over referentiebronnen. En het begon eigenlijk allemaal met dit kaartje. Dit kaartje, alleen al met wat er bovenop staat, up above the clouds so high. Ja, en die kaart gaat in principe over het hoogst wat de mens ooit geweest was op dit moment. Ene professor Picard in een luchtballon. Denken we? Nee, dat staat eronder. Okay. Ik heb het net gelezen. Maar wat ons aansprak op deze afbeelding is eigenlijk dat, zoals je misschien wel kent van ons, het gaat weer over bergen. En dat de hoogte van specifieke wolkentypes ook gerelateerd wordt aan bijvoorbeeld de Mont Blanc of de Mount Everest. Nou, waarom we het hebben over source of reference in Mapway is onder andere omdat we in Nederland gewend zijn om ons te relateren. Het referentiepunt van hoogte is het zeeniveau. Precies. Nou, zeeniveau. Het NAP in Nederland. Ja, in Nederland het Nieuw Amsterdamse Pijl. Zee schommelt natuurlijk. Ik bedoel, niet alleen eb en vloed, maar de oceaan is continu in beweging. Maar ergens hebben we afgesproken, dit is het nulpunt. Vanaf nu gaan we alle hoogtes ten opzichte van dat fictieve nulpunt meten. Precies. Wat wil zeggen dat we hier in Vaals in onze berghut op 246 meter boven NAP zitten. En pas op, een superhandig systeem. Hè? Daarmee kun je echt dingen met elkaar vergelijken en nou ja, kun je van alles mee doen. Maar toch vonden we het belangrijk om dat even in vraag te stellen. Ja, dat klopt. We zitten relatief ver weg van de zee hier in Vaals. In ieder geval voor Nederlandse normen. Voor Nederlandse principes, ja. We zitten ook redelijk hoog boven de zee. Ook weer voor Nederlandse normen. Ja. Toch 246 meter. En eigenlijk met een knipoog dachten we, zitten we niet soms dichter bij de wolken als bij de zee? Ja. Dus we zijn dat serieus gaan nemen. Ja, dus we dachten, misschien moet aan deze tekening of aan deze kaart, wat als we daar nu de Vaalserberg aan toevoegen? Wanneer zouden we dan welke wolken zien? Dus daarvoor moesten we natuurlijk ook de hoogte van de wolken kunnen meten. En dat doe je eigenlijk vrij simpel. Tenminste, de wolkenbasis kun je vrij simpel meten. En de wolkenbasis is het moment waarop dat de luchtvochtigheid condenseert en dus een wolk vormt, de hoogte daarvan. Daarvoor heb je het dauwpunt nodig en de temperatuur en een of andere formule die je heel gemakkelijk online vindt. En zo zijn wij begonnen met 2 keer per dag die gegevens te noteren. En de dag, de tijd, de temperatuur, dauwpunt en dan iedere keer uitgerekend hoe hoog of hoe laag of hoe ver we van de wolken zaten. Soms was dat heel ver, zoals bijvoorbeeld, laat me even zoeken, hier op 2097 meter. Maar soms zitten we ook een heel stukje dichterbij. Even zoeken. Ja, moet voorin kijken. Weet jij nog waar het was? Nee. $7,55. Het was niet hier, hè? In terug namelijk. Nee, het was jouw handschrift. Toch? Weet ik niet. Ik kon het lezen, dus het zou zo moeten. Ja. Maar soms zaten we dus ook heel dicht bij de wolken. Hier bijvoorbeeld op 13 maart zaten we 's morgens op 85 meter wolkenbasis. En 's avonds om 21:12 diezelfde dag zaten we op 487 meter van de wolkenbasis. Dus 's morgens zaten we dichter bij de wolken dan bij de zee. En dat vonden wij een heel interessante, of een heel, hoe zeg je dat? Vonden wij heel leuk om in de weinige bergen die Nederland heeft
toch dichter bij de wolken te zijn dan bij de zee. Nou, is zo'n boekje is op zich grafisch niet zo heel interessant en het vertelt ook natuurlijk niet zoveel over die wolkenbasis en de beweging van de wolken, zoals de oceaan natuurlijk ook beweegt. Dus we hebben daar een ruimtelijke installatie van gemaakt. Ja. En we hebben een tekentafel opgesteld. Op die tekentafel zie je eigenlijk de projectie van de wolkenbasis op basis van alle metingen die we gedaan hebben. Ja. En op die tekentafel ligt of wordt geprojecteerd, zoals je zei. En de basis van die projectie is deze tekening. En deze tekening is de Vaalserberg uitgetekend met een beetje verbeelding. Kun je dat wel herkennen. Hier staat bijvoorbeeld het Drielandenpunt. Niet op het hoogste punt van de Vaalserberg, maar dat vertellen we een andere keer. Hier zijn wij, Berghut halverwege, mooi halverwege de berg. En dan hier aan de onderkant heb je dan het centrum van Vaals. Dat vormt dus de basis voor de installatie. En deze tekening die zie je eigenlijk, of dit stukje kaart, die zie je bewegen. Ja, je ziet inderdaad, de metingen zijn uitgewerkt op een grafische manier. Dus de wolkenbasis is als constante gehouden. Net zoals dat we het NAP, het nulniveau, het pijl in Nederland ook als constante zien. En ten opzichte van die onderkant van de wolken, de wolkenbasis, zie je de berg eigenlijk op en neer gaan. En wat je dus ziet uit die metingen, dat visueel weergegeven wordt, wat je dus ziet in die animatie, is dat de hoogte van de wolkenbasis eigenlijk een beetje op en neer golft. Hè? Zoals je net al zei, Marlies, zie je dat we 's ochtends vaak dichterbij zitten als eind van de dag. Ja. En je ziet hem in de animatie op en neer gaan. Ja, net als dat je eigenlijk ook de zeespiegel met eb en vloed ook verandert. Alleen zijn de intervallen hier net iets groter, zou ik durven zeggen. Of tenminste de dagen die wij hebben gemeten. Behalve die animatie, die wordt geprojecteerd op die mooie tekentafel, heb je daarnaast ook nog een hele lange lijst met alle data die we hier in het boekje hebben verzameld, maar dan gedigitaliseerd. Zodanig dat je mooi zelf kunt kijken welke dag welke wolkenbasis gemeten werd op de Vaalserberg. Ja, we hebben nog niet verklapt wat het hoogste en het laagste punt was. Nee. Dus wanneer ze dichtstbij waren, hoeveel meter dat was en hoe ver we er vanaf zaten op het hoogste punt. Dus ik zou zeggen, kom dat lekker zelf uitzoeken. Precies. Dat kan nog tot en met 24 augustus, op zondag. Tot dan duurt Mapaway. Bedankt voor het kijken en we zien jullie volgende maand. Tot volgende maand.